Mooie lijnen van het vrouwelijke lichaam. Dat is voor mij een hele grote inspiratiebron. En ik heb later gerealiseerd dat ik als kind al zat te kijken naar mensen, of naar vrouwen, hoe ze bewogen en hoe de lijnen in elkaar overvloeiden tijdens het lopen. En dat is wel een enorme inspiratiebron, nog steeds. Gaandeweg dat ik met een beeld aan het werk ben, een beeld aan het creëren ben, dan vormt zich ook een beeld binnenin mij van waar ik naartoe wil. Ik heb een bepaalde impuls om van een model een bepaalde pose te gaan boetseren. En gaandeweg dat proces ontwikkelt zich het idee achter wat ik aan het maken ben. Dus een van de dingen die bepalen of een beeld klaar is of ik dat gerealiseerd heb wat ik van binnen als idee had. Maar een ander belangrijk element is, als ik naar een beeld kijk, heb ik dan uitgedrukt wat ik uit wil drukken. Niet alleen het vrouwelijke lichaam is voor mij een grote inspiratiebron, maar ook de verhalen uit de Griekse mythologie. En dat inspireert mij enorm, met name omdat het verhalen zijn over menselijk leed en drama en verraad en liefde. Ondanks dat die verhalen al zo oud zijn, speelt het nu nog steeds in de dynamiek tussen mensen. Die twee elementen zitten altijd in een beeld verwerkt. En gaandeweg dat beeld ontstaat ook een verhaal achter dat beeld. Wat wil ik uitdrukken met dat beeld? Welk verhaal wil ik vertellen? En als het beeld uiteindelijk dan klaar is, hoe mooi is het dan als er dan iemand het atelier komt ingelopen en die persoon laat zien in zijn reactie dat hij herkent wat ik heb bedoeld zonder dat er woorden voor nodig waren. Als het beeld verkocht is, dan ga ik naar de mensen toe en dan ga ik samen zoeken naar de beste plek voor het beeld. En vaak hebben die mensen zelf wel een plek in gedachten, maar als het beeld er dan is, dan blijkt het niet altijd de juiste plek te zijn. En zo migreert zo'n beeld door tuin en door huis en vindt zijn eigen plek. En vaak op een onverwachte plek, waar de mensen dat niet hadden gedacht, maar waar het mooiste uitkomt. Elke kunstenaar heeft een droom en ik zou het fantastisch vinden om een heel groot marmeren beeld te realiseren en dat plaatsen in de glooiingen van het Limburgse heuvellandschap. Waarin de glooiingen van het landschap corresponderen met de glooiingen van het grote marmeren beeld. En ik zie het al helemaal voor me dat 's morgens vroeg de zon opkomt en het strijklicht van de zon het landschap en het beeld wakker roept.